Hoi! Leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Ja, vandaag hebben we alle videoclips gezien van de andere landen. En vandaag gaan we alle vier onze eigen top 3 samenstellen. Dus laten we beginnen. Let's go! Here we go! Ze kijkt echt zwoel. Maar zij is wel goed. Hij is goed. Ik vind het liedje ook heel leuk. Alleen te sexy. Maar kijk, dit is een jongen met 4 meisjes. En wij zijn 4 jongens met 0 meisjes. Ja, daarom. Nou, dit is mijn top 3. Op 3 staat Malta bij mij. Omdat ik het een leuk nummer vind. Ik vind dat het jongetje goed kan zingen. Het liedje lijkt een beetje op van Arminia, van, hoe heet dat, Betty, toch? Kennen jullie die nog? Wat? Lijkt echt erg, hè? Lijkt echt... Ja, ik weet niet of ze het door hebben gehad, maar het lijkt er echt op, hè? Ja, heel erg. Dan krijg je een heel ander beeld bij dit liedje in één keer. Ja, grappig, hè? Omdat Betty ook al zo'n soort nummer heeft gemaakt, vind ik dat hij niet 2 en 1 verdient, maar gewoon een 3, omdat ik het toch gewoon een goed nummer vind. Op 2 staat bij mij Macedonië, omdat ik het en een leuke videoclip vind en gewoon ja, goed gezongen. En op 1 staat bij mij Australië, omdat ik het helemaal kan verstaan, omdat het gewoon Engels is. Nou ja, niet dat ik goed ben in Engels, maar je kunt het gewoon verstaan en je weet waar het over gaat. Speak up, I'm gonna say no. En ik vind de tekst waar het over gaat gewoon mooi en het lied zelf. Dus die staat bij mij op 1. Mijn top 3 is, op nummer 3 staat Australië, omdat ik het een superleuk liedje vind en het meisje zelf lijkt me ook heel aardig. Oh, wait, I'ma make my mistakes, but just let me decide them. En ze heeft een leuke uitstraling en je kan natuurlijk zelf alles verstaan. Op nummer 2 staat bij mij Cyprus. Put your hands up in the sky, stretch your wings, prepare to fly. Omdat ik Cyprus, de clip is heel gaaf gemaakt en het meisje zelf is ook heel aardig zelf en ze heeft een leuke uitstraling. En op nummer 1 staat bij mij Servië en omdat ik die twee meiden, ja, die hebben echt een super leuke uitstraling samen ook omdat ze met de tweetjes zijn en ze kunnen goed zingen, dus ja, daarom staat hij bij mij op nummer 1. Voor mij is de top 3 op nummer 3 is Cyprus, want ja, ik vind het gewoon een hele vrolijke clip en gewoon een leuk liedje. Nou, dat. Op nummer 2 staat voor mij Malta, want ja, het is een heel vrolijk liedje. En op nummer 1 staat voor mij Australië, want ja, die kan je ook verstaan. Don't blame it on my youth. I'm gonna speak the truth. Heel vrolijk en ja, ze is, ja, ze is ook best wel knap. Nou, mijn top 3 is, op nummer 3 staat Malta, omdat ik het een superleuk nummer vind en de beat is ook heel erg leuk. Alleen het lijkt een beetje op die van Betty, dus daarom staat hij bij mij op 3. Op nummer 2 staat bij mij Servië met die twee meisjes. Het is best wel uniek, want het komt niet heel vaak voor dat twee meisjes zijn. Dus daarom heb ik Servië op 2.
En op 1 heb ik Cyprus, omdat ja, ik vind het nummer gewoon superleuk. En ik ben al een beetje vrienden geworden met het meisje van Cyprus. Dus daarom heb ik Cyprus op nummer 1. Nou, oké, wat is jullie top 3? Laat het even weten onder in de reacties. Vídeos virais, milhões de views vou colecionar. Para ver se em mim ele vai reparar. Vou ser youtuber, youtuber. Bedankt voor het kijken. We zien jullie de volgende keer weer. Doei! Doei. Nou, voor mij is een top 3 op 3 nummer. Ja, op nummer 3. Sorry. Allemaal one-takers.